your girl. Good morning guys! Welkom terug bij mijn YouTube channel. Good video meer. Ik klein beetje naar boven. Let me show you what I'll be wearing. Oké, so ik ga die set wat ik bij Shein gekocht heb. Wat was hij nog gekocht? It's like the lounge pants thing in the matching long sleeve. Yeah? We're gonna do that and then with my New Balance. So that's what we'll be doing. Ik heb mijn haar gewassen of in het droog gemaakt. Ik heb het met mijn borstel geblauw. So ik ga net krullen maken als ik klaar is. Socks. Die sok is een beetje fix ook, nee. Maar it's like a off-white. The same is off-white. But die sok is like so veel. I don't know. Anyway, het is niet veel. Dat is wat belangrijk is. So kom eens gaan doen met gezegd. Mijn face wash. Ja. Ja, maar dat is goed om een woorden. Alrighty, hier weer. Ik wacht nou nog maar soms met de moeding. Ik kom maar niet te eten. Ik smaak van mijn briks en met de kant. Maar gewoon stippen en liggen en zit net op je vloer. Zit toe, smit dit in je pen nog wel eens moet je gloen. No, it's also not word. Okay, let me wash and then we'll go further. Zoals jullie kunnen zien in de hele outfit gaat change. Maar dat gaan zeker nog weer change. Ik moet nog net eerst gaan zien hoe het lijkt als ik mijn haren klaar doe. Dus en hij ziet dat ik nog te stevig voor me. Ik kan niet. Hoe zie ik het dan? Hoe zie je net uit? Hoe zit wat braas en nu stik het de hele tijd. En dat is niet in een die rooibos wat one. Dat is wat like creepy, I know. But wat dat en resort doen like that's what by skincare and resort doen. Like it full itchy. As ik het aan het alsof ik make-up aan het, you know. En hij is wel zo weak. Wel fully. Kom met mijn zak. Anyways, kijk maar nog.
bokke speel op die dag. Oh word. Come on, Greenland. And then a hero comes along. Look inside you and be strong. Ik moet Lisa vat voor mijn license, want ik weet niet wat dat gaat gebeuren. Ik wil niet in de winter gaan lezen vat, ik wil niet in de regen uitpassen, you know. Hij gaat mij nog meer laten stressen en ik krijg daarin nog meer stress in mijn leven nodig, because ik is alweer hier, is een sterkste soldaat die toets mij om. Ja, ik ook in daar. But, that's fine. Ons gaan hier nog vastkijken in dit, you know. Ja, die broek wat ik nou, en het eerder nou voor voorbij. Die broek het ik nog al week na week en die broek is zo comfortable en het zit nice, man. Ja, week after week. Nou, ik draag mijn dieren. Okay, my lovely people, this is the fit over the day. Die tekens is hem nog eens seela, different broek, different toppie. Ik heb die knopen losgemaakt, niet voor de pants vibe, you know. Ja. Oké, die tikkie misschien moet ik hem maar weer passen. But I don't like it like that. Van ik wil die top in mijn oren dan hangen, maar anyway. Maar het ik nou weer ingezet, laat het net zit, maar ons gaat het nou niet aan. Dus maar zien of ik hem weer helemaal recht trek. Kijk, dan kan je zo nee. Ik ga al uit de dag uitgekomen, dus een moes niet, maar het lijkt presentable, you know. Ik weet dat ik deze dan een keer doe met die krullen, but anyway, zij maak iets. Okay, stint of the day, you already know the queen has come out to play. She is who she thinks she is. Say us the moment. En sy gee vir my ook die moment. Dan gaat ek nog altyd sag, guys, because hulle daar kom en ek praat sag op die video's. Miskien nie raas, maar vir my klink het ek praat hard. Ja, dat was een onnodig, you know. Okay, then. Misschien moet ik maar recht trekken, because wow. Ons maakt weer iets. Oké, ik heb vast wel extra krul in gezet. Hij is het beste wat ik nou kon doen. So, the outfit is complete. Smelling good, looking great. Dus ik heb jullie nog een laatste full fit vibe. Yes, honey. Come on, jullie zullen zien. Ik ga niet alles in het leven, nee. Maar zeker, je lijkt niet wanneer ik ga niet. Word of the day. Anyway, dank dat jullie samen meegemaakt hebben. Niet vergeten om te like, comment en subscribe. Nee. En stay tuned for the next video. Bye.